ben Alex Blankaart, 26 jaar en werk als vertegenwoordiger voor de firma Schweppes. Dit is mijn eerste schooljaar aan SNT en ik volg er eigenlijk de cursus digitale fotografie, waarbij ik nu in mijn tweede deel zit. Waarom heb ik gekozen voor fotografie? Wel, eerst en vooral, dankzij mijn studies communicatie ben ik de eerste keer mee in aanraking gekomen en ik ben eigenlijk ook altijd geboeid geweest door de wereld van fotografie. Fotografie is in principe tekenen met licht en je eigen gevoel steken in hetgeen jij wil zien. Want elke fotoreportage is ook helemaal anders, afhankelijk van de state of mind waarin je op dat moment bevindt. De lessen aan SNT hebben me dan ook de mogelijkheid gegeven om op korte termijn weer vertrouwd te raken met de basisprincipes van fotografie. Aan de hand van een ruime theoretische basis en actieve workshops kon ik dus op die manier eigenlijk zelf weer gaan experimenteren en fotograferen op elke gelegenheid die zich voordeed of elke gelegenheid waar ik wilde fotograferen. Ik heb gekozen voor SNT specifiek omdat ik via vrienden vernomen heb dat er op een aangename en boeiende manier wordt lesgegeven en dat de leerkrachten er ook alles aan doen om hun passie te delen aan de cursisten.